Het is de tweede wedstrijd voor trainer Peter Meinersma's eindverantwoordelijke bij Harkema's Boys. Hij had een periode in het buitenland werkzaam geweest en nu is hij dus de baas in Harkema. Ja, fantastisch. De resultaten zijn natuurlijk ook goed, dus dat scheelt natuurlijk ook. Maar tot nu toe is het eigenlijk alleen maar positief van mijn kant. De Harkema's zijn, die zorgen een size-wedstrijd nodig, dan beslissen we hoe het tak komt te doen. Ja, is voor die dan elke week een finale? Ja, maar dat is zonder of met contract, dat is ook elke week een finale, want het is gewoon prachtig om bij deze club te werken. En dat hangt bij mij niet af van een contract. Willem Brouwer speelde jaren voor Harkema's Boys en is nu trainer bij Flevo Boys. Een team waar opvallend volle Friesen in spelen. Nee, ja, ik ben altijd wel wat speciale wedstrijden. Maar ja, ik in deze wedstrijd heb we 3 punten verdiend. Dat is in andere wedstrijden niks had. Dus, maar het leeft bij de jongens wel ietsje meer, denk ik. Ik heb er wat Friese jongens bij zitten dan een wedstrijd in Hoek of in Barendrecht. Dat is logisch, denk ik. Harkema's Boys die had een tijdje op ziek geweest naar je trainer. Had die naam gespeeld? Had het voor die echt spelen of wie dat meer wat in de pers neemt werd? Ja, dat vind ik nog meer belangrijk. Ik ga hierbij tekenen en ik ga een gesprek in Harkema, maar dat prima gesprek, maar we praten wel vaker met elkaar. En voetbalmeester onder andere, hij was vaker zulke gesprekken. Maar ik ga hier prima naar museum, ik ga bijtekenen. Prima club, een goede groep jongens en ik ga hier nog allemaal alle week maar op plezier heen, dus het zit hier goed. Als Peter net verlengd wordt en ze komen weer bij die, dan zei ze van mijn contract bij Flevo Boys gaat voor? Ja, ik ga me volle verstand bijtekenen, dus ik hou ervan om afspraken naar te komen. De thuiswedstrijd waar toch Harkema's Boys onterochte verlen en dus willen de boys Joert maar al te graag winnen. En ze zetten vanaf het begin goed uiteen. Vellinga stuurt hier Kronen aan de linkerkant van Trog. Kwestie van achterlijnen op Ziekje en Voorjan. Houdt het oesjoch, maar wacht het er eens te lang mee. De bal komt er dan toch nog bij René van der Wij. Nou, uithel je maar dan. Dan gaat maar correct Njoken de goal van Flevo Boys. De eerste kans van de Harkema's Boys. Hier, Van der Heijden. Een van de volle Friesen aan de kant van de Flevo Boys. Maar een aardige mogelijkheid. Maar Harkema is 4 de betere ploeg in de eerste helft. 30e minuut. Bishop die hem hier mij houdt om Barto. Komt dan weer om. Vellinga het 6e metergebied in. Ja, en die moet onderuit hellen. En dus een terechte penalty voor Harkema's Boys. Waar dan Martijn Barto neemt die penalty. En dus scoort hij de topscorer van Harkema's Boys. 1-0 de vastsprong van de Harkieten. Het was de helft dan, maar Flevo Boys dat wat meer onzet. De vastzet hier, Arjen Spa. Mist die bal eens voor Slijn. Aardige mogelijkheid hier voor Flevo Boys. Maar een vangbaltje van keeper Jacob de Vries. René van der Wij. Aardig paasje hier op Barto. Barto dan alleen nog vrij voor de keeper. Hij miste net vaak, maar deze bal gaat aan de verkeerde kant van de peel van Martijn Barto. De Harkema's Boys zet terug. Oebeles Kokker in het veldkaam. Het hakbaltje hier van Van der Meulen is heel vrij. En dit is een hele goede onval van Harkema's Boys. 2-0 Erdem Jeni, de onvierder. Dan de 28e minuut. Flevo Boys speler Assa, maar doet training. En Barto dan aan de bal. De scheidsrechter wacht dat het vaardig even aan. Dat komt er net. Vrije trap dus voor Harkema die heel gauw naambeurt. En dan is het René van der Wij die de 3-0 erin prikt. Een toek gauw paasje van Roel van der Meulen. En het was de goal van René van der Wij. 3-0, de wedstrijd is beslist. Er komt nog een hele vrije goal. Een treiingen. Timon Rorije, maar de eindstand is treiingen. En onder de nieuwe trainer Peter Meinersma had Harkema nou wedstrijd spelen en net verlen. Ja, dat is mooi. Mijn droom staat eigenlijk. Ja, vorige week was het natuurlijk een fantastisch debuut. Maar vandaag Flevo Boys die toch eigenlijk op 21 punten stonden en wij op 24. Als je die vandaag verslaat, dan loop je echt uit. Nou ja, en nou sta je in gedeeld 4. Ik denk dat dat fantastisch is. We hebben nu een paar weken een nieuwe trainer. Hoe staat hij voor de groep en hoe bevalt dat als groep? Ja, het is een hele goede man. En, het is in het begin natuurlijk hartstikke wennen. Zijn speelstijl, zijn wedstrijdbespreking zijn allemaal anders dan die van Henk de Jong. En, op zich is het een goede kerel en het ligt goed in de groep en we mogen hem heel graag gaan. Ik hoop dat hij het zo doorgaat en dat hij lang mee mag maken.